Dames en heren, jongens en meisjes, welkom terug bij Natuurman DutchTuber. Leuk dat jullie er zijn. Like deze video als jij het ook vet zou vinden. Als je op een dag een team zou kunnen kiezen in Roblox samen met mij. Tussen water, vuur, aarde, elektriciteit, duisternis. En wat had je nog meer? Ik geloof dat je iets van ijs had. I don't know. Like de video en ik ben weer helemaal terug. Wij hebben gedurende de tijd sinds de vorige aflevering... Een lucky block. Ja, jongens. Ik heb een politiewapen gekregen. Wij hebben sinds de vorige aflevering in totaal weer $40.000 verzameld. En we hebben de vorige keer de begaande grond, de eerste verdieping, al helemaal afgewerkt. Dus laten we beginnen met het upgraden van de muren. Laten wij vervolgens gelijk weer een nieuwe dropper neerzetten. Hier een nieuwe dropper. En zelfs hier en hier een nieuwe dropper. En zoals jullie kunnen zien, jongens, hebben wij dus nu extra droppers erbij die weer meer inkomsten gaan opleveren. Dat is altijd nice. Wat ik deze aflevering wil gaan doen, jongens, dat zijn een aantal dingen. En het allereerste is het kopen van een flying cloud. En voor de mensen die niet weten wat dat is, de vorige aflevering heb ik jullie de belofte gedaan dat we bij genoeg blauwe duimpjes omhoog een vliegende wolk zouden kopen. En bam! I did it! Ik ga gewoon even mijn vest uittrekken, jongens. Ik begin het er warm van te krijgen. Het idee dat ik gewoon een vliegende wolk heb gekocht. En als het goed is... Oh, yes! Wacht eens even. Oh, dit is zo erg. Ik kan nu eindelijk, denk ik, deze guy inmaken die mij de hele tijd probeert lastig te vallen. Sinds de vorige aflevering heeft deze man, of vrouw, of wie het ook is, heeft mij al meerdere keren heeft hij mij af laten gaan. Maar wat we natuurlijk ook kunnen doen... Kijk, normaal gezien, wanneer iemand zijn basis, een owner, door heeft, dan kun je natuurlijk niet inbreken. Want ja, als je door de deur probeert heen te lopen, dan ga je af. Maar wanneer je een vliegende wolk hebt, jongens, dan kun je letterlijk, bijvoorbeeld hier zo, kan ik de vliegende wolk meenemen, kan ik er afstappen, kan ik naar iemand toe lopen en let op. Let op, 3, 2, 1, en... Oh, ze is zo snel. Ze weet wat ik wil doen. Ze weet letterlijk wat ik wil doen. Kijk maar. Ze loopt de hele tijd heel snel naar buiten. Oké, let op, 3, 2, 1. Nu heb ik je. Oh my gosh, en jou heb ik ook. Jou heb ik ook, vriend. Jou heb ik ook, vriend. Let's go. Yes! Double kill! Nice. Oké, nu gaan we heel snel terug naar onze eigen basis. Eigenlijk heb je er helemaal niks aan om mensen in te maken. Maar hey, het blijft natuurlijk wel grappig als je gewoon rustig iemand zijn basis inloopt. Terwijl het eigenlijk helemaal niet hoort te kunnen. En je begint gewoon te neppen en het lukt. Laten wij de tweede verdieping van ons mooie huis even gaan afmaken. We hebben inmiddels alweer 20.000 extra erbij gekregen. We hebben de wapens hier beneden hebben we allemaal al gekocht. Dus eigenlijk hebben we alleen boven nog het een en ander te doen. Het upgraden van de muren natuurlijk. En nog een keer het upgraden van de muren. En als we nog een beetje geld hebben, kunnen we de Earth Horn kopen. Luister, dit ziet eruit als zo'n hoorn waarmee je een of ander mythologisch wezen kunt oproepen. Dat je dan... En dat er dan een mega Bigfoot in de wereld komt lopen of zo. I don't know, maar het zou best wel cool zijn. Ja, wat kan ik hiermee? Ik blaas er... Oh. Oh, deze is overpowered. Als iemand zeg maar geraakt wordt door die kringen die ik afvuur. Dus zeg maar als ik er nu op blaas, dan zie je een soort van kringen ontstaan. En als iemand daardoor geraakt wordt, dan krijgt hij heel erg veel damage. Dus ik kan wel stellen dat ik hier blij mee ben. Maar we zijn natuurlijk nog niet klaar. Nee. Ik weet zeker dat er nog een hoop verdiepingen op ons aan het wachten zijn. Ik ben even aan het kijken. We kunnen een aantal dingen kopen. We kunnen natuurlijk die legendary droppers nog kopen. Daardoor krijgen we dan nog meer inkomsten. Maar op zich gaat het al best wel snel. Op zich gaat het al best wel snel als je kijkt naar... Dit is pas de tweede aflevering. En we hebben nu al gewoon onze tweede verdieping bijna af. Dus op zich laten we even doorgaan op deze manier. Ik upgrade de muren nog een keer. En ik ga ondertussen een legendary blok aanschaffen. Ik heb het jullie beloofd. Ik probeer mijn beloftes altijd na te komen. Dus let's do this. Er kan letterlijk van alles in zitten. En het leuke is, er is een item wat echt al heel erg lang verboden is in Roblox. Waaronder de Benhammer en de Skylock's Dream of zo. Dat zijn wapens die zo overpowered zijn dat je er letterlijk mensen de server mee kunt uitbannen. En die zijn natuurlijk verboden om die reden. Maar misschien, als we geluk hebben, let's go. Ik heb gewoon een wapen gekregen. Wat? Dit is gewoon letterlijk een of andere shotgun. Ik wist echt legit niet dat je dat ook kon krijgen. Meestal kun je in Roblox namelijk alleen maar de wat ja, normalere wapens. Of ja, normaal. Ook niet echt normaal natuurlijk. Ik bedoel, een megasteen is niet bepaald normaal. Maar het past wat meer bij Roblox. Maar schijn... Oeh.
Hé, hey, wat heb jij gedaan? Jij hebt iets van mij gestolen. Kom jij maar even... Hé! Rustig aan, hè. Rustig aan, dame. Hopsakeetje, dat dacht ik niet, hè. Je mag me niet zomaar slaan met een zwaard. Nice. Oké, ik heb weer 13.000 erbij. Dat geeft mij in totaal een vermogen van 15.500. En daarmee kan ik de derde verdieping kopen. Ik kan een kleed kopen. Maar ik kan... Oh, een morf. Bro, check this out. Ik ben gewoon nu een meloen, hamburger, hanekam, lizard-achtige samurai. Dat is echt de meest random combinatie ooit. En, oh, we kunnen ook een dinosaurus. Oh, bro. Dit is gewoon DutchTuber 2.0. Literally. Kijk hoe sick. Oké, hier, dit moet gevierd worden. Wat zijn eigenlijk de bounties? Oh my gosh. Ik ben $1,124 waard. Omdat ik al zoveel mensen heb ingemaakt, krijgen mensen in de server nu geld om mij in te maken. Jullie kennen toch wel die wanted posters, dat dan iemand zijn hoofd er staat en dan wanted en dan reward bijvoorbeeld. Met hoeveel iemand waard is wanneer die gevangen wordt genomen. Dat ben ik op dit moment. Besef hoe geinig dat is. Oké, laten wij een extra legendary blok kopen. Ik bedoel, het moet toch gevierd worden dat ik er als een dino uitzie. Ik hoop op een Dominus. Let's go. Weer een wapen. Ik ben gewoon een hanekam hebbende dino met een roze ei en een wapen. Hoe bizar wil je het hebben, jongens? Het gaat echt steeds verder. Oké, laten wij eerst weer even onze loot verzamelen. Dus laten wij even kijken hoeveel geld we weer hebben verzameld. 16.000 in totaal, dat is prachtig. Daarmee kunnen wij in ieder geval de laatste dropper op de tweede verdieping aankopen. Ik weet niet of het de laatste is, ik denk het wel. Ja, dropper nummer 5. Ja. Of tenminste, nee. Er is er nog één, jongens. Er is er nog één. En die kost ook 10.000. Nou, dat gaan we precies kunnen kopen wanneer we deze 3.000 nog even incasseren. Ik vind het zo geinig, hè, jongens. Ik denk dat dit een van mijn favoriete tycoons is. Ik vind het sowieso leuk dat iedereen een ander team is. En dat zorgt er toch voor dat er op een gegeven moment dus een bepaald team nummer 1 staat. En dat is gewoon heel erg gaaf. Je kunt trouwens ook zien hoe vaak jij iemand hebt gekilled. En hoe vaak jij zelf te grazen bent genomen. Als jullie rechtsboven in beeld kijken, zie je dat ik zelf 3 keer ben ingemaakt. Maar dat ik al 12 mensen heb ingemaakt. Oh yeah, wat is dit? Hand omhoog. Wie ben jij? Oh, ik kan hem letterlijk niks doen. Het is natuurlijk een NPC. Maar dat is iemand die helpt ons waarschijnlijk mee. Die dropt iedere keer ook een product naar beneden. Het volgende wat ik graag zou willen kopen zijn de extra pakjes die ik dan lekker kan dragen. Maar ik wil eigenlijk ook wel even kijken of ik mijn bounty, hè, dus het bedrag wat mensen krijgen wanneer ze mij te pakken nemen, of ik die nog hoger kan maken. Dat zorgt er namelijk voor dat er steeds meer mensen op ons gaan jagen. En dat is natuurlijk wel spannend. Dus ik pak snel deze wolk erbij. Let's go. Oeh! Oh ja, ik ben eerder! Yes! Ik had hem als eerst. Zagen jullie dat? Iedereen wou hem pakken. En ik heb de lucky block. Oh, dat is zo chill aan deze wolk, hè, jongens. Ik kan letterlijk gewoon overal voorbij vliegen. En ik ben elke keer bijna eerste. Oké, wacht. Ik ga hem proberen. Of ik ga haar proberen in te maken. Daar gaan we, jongens. Daar gaan we. Let's go. Hoe kan mijn zwaard zo overpowered zijn ten opzichte van die van de rest? Oké, wacht. Hier zit iemand binnen, denk ik. Ik ga die toeter gebruiken. Let's go. Oeh! Let's go. Oké, nee, weet je wat? Ik weet het goed gemaakt. Ik ga met een pistool proberen. Oh, wow. Hey, rustig, man. Ja, nice, ik heb hem. Hij heeft de Infinity Gauntlet. Ik heb hem ingemaakt. Kan ik de Infinity Gauntlet oppakken nu? Kan ik hem pakken? Heb ik hem? Nee, ik heb hem niet, toch? Nee, oh, jammer. Oké, wacht, snel. Snel hier naar boven. Naar beneden. Zwaard pakken. Let's go. Yes, ik heb hem. En hier, kan ik hier ook naartoe? Ja. Oké, ik heb nu weer 3 mensen gekilled. Hoe hoog is mijn bounty nu? Bijna 3000! Oké, dit is sowieso de challenge van vandaag. Mijn bounty is al bijna 3000. Ik ga gewoon kijken hoe hoog ik mijn bounty kan krijgen. Wanneer iemand mij killt, is mijn bounty dus weer weg, hè, jongens. Dat is wel belangrijk om te weten. Dus ik moet proberen niet te grazen genomen te worden. Oké, kijk. Kan ik hierin? Nee. Wacht. Nee, er is geen ingang. Oké, wacht. Hier beneden is iemand. Ik heb hem. Hoe hoog is mijn bounty nu?
Mijn bounty is nu 3000. Officieel over de 3000. Besef dat. Oké, even kijken. Waar kunnen we nog naartoe? We gaan naar de air. We zijn zelf een luchtje. Een wolkje. En we gaan nu naar iemand die eigenlijk echt bij het wolkenteam hoort. En die zit hier. En die gaan we even te grazen nemen. Hopsakeetje. Super nice. En deze is van ons. Ja, kijk. Hier is nog iemand, denk ik. Is hier iemand binnen? Nee, hier is niemand binnen. Wacht. Huh? Kunnen we die stelen? Kunnen we die... Oh, jongens, ik heb zojuist iemand zijn Segway gestolen. Dat is zo erg. Oké, okay, let's go. Let's go. 3, 2, 1. Kan ik er nog af? Oh, wat? Ik kan er niet meer af. Zo, ja, nu ben ik er af. Nice. Oké, okay, dan gaan we nu haar te pakken nemen. Kom maar hier. Oh, ah, ze denkt dat ze naar binnen kan, right? Wat dacht je hiervan? Wat dacht je ervan als ik gewoon even... dat ik gewoon even meega naar binnen? Hop! Wat? Zit ik in een of ander prankprogramma? Oké, er wordt ook gelijk gevraagd. Wil je weer een nieuwe Legendary Lucky Block kopen? Ja goed, om de video mee af te sluiten, vooruit dan maar. Tot nu toe hebben we er namelijk hele epische dingen uitgekregen. Let's go. Alsjeblieft. Roblox Goden, geef mij een Happy Meal. Nee, geef mij een Benhammer of zo, iets episch. Ik denk dat ik een wapen heb gekregen waar je geen eens op hoeft te drukken om hem te activeren. Dit is geloof ik een wapen waarbij je letterlijk tegen iemand gaat aanstaan en het werkt al. Oh my gosh. We kunnen trouwens ook een Magical Unicorn kopen, die kost 30 Robux. Als we genoeg likes hadden, ga ik dat misschien wel doen. Oh, deze is OP, man, bro. Deze is OP. Hoe hoog is mijn bounty nu eigenlijk? Ah, nu is het weer 0. Elissa Donut. Die is heel erg veel waard. Elissa Donut. Hey! Zij heeft de Segway weer terug. Nee. Die is van mij. Ik heb hem eerlijk gestolen. Als dat überhaupt bestaat. Let's go. Hopsakee, kijk, ik heb hem weer terug, jongens. Nou, dat vind ik een mooi moment om de video mee af te sluiten. Willen jullie nou dat ik in de volgende video... Ja, waar zullen we voor gaan? Een lasergun. Je kunt een lasergun kopen. Willen jullie dat ik in de volgende... Oeh, gratis geld. Ik zie heel veel gratis geld. We gaan er gewoon met onze Segway op af. En nummer... Oh, hey. Ik wil er niet overheen springen. Hey, wat gebeurt er? Doe eens even normaal, joh. Ik wil het pakken. Ik wou net zeggen, ik wil er niet overheen springen. Stel voor dat het gewoon een spoor... Oh, nee. Ik ben eerder. Dat is mijn geld. Yes. Nice. Oh, hey. Oh, jij. Jij bent erg. Ik ga je pakken. Yes, ik heb er. Oké, ze heeft wel mijn geld gestolen, maar ik heb er alsnog te pakken genomen. Jongens en meisjes, bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie deze video leuk vonden. Bij genoeg likes ga ik de volgende video gewoon weer een aantal Legendary Lucky Blocks openen. En ga ik misschien wel de Unicorn of de Laser Gun kopen. Tot de volgende keer en ik zeg adios.